Ik ben Otto Oudshoorn. Ik ben octrooigemachtigde in de sectie chemie bij VO. Ja, ik ben Hendrik van Kalteren, eveneens octrooigemachtigde en ook in de sectie chemie. Als octrooigemachtigde behandel je in de eerste plaats octrooiaanvragen. En daarnaast brengt ons vak met zich mee dat er heel veel andere diensten verleend moeten worden. Bijvoorbeeld als het octrooi verleend is, dan kan dat bijvoorbeeld leiden tot geschillen met inbreukmakers, mensen die inbreuk maken of vermeend inbreuk maken op jouw octrooi. En in sommige gevallen leidt dat tot rechtszaken. En dat zijn hele interessante zaken om te doen, omdat je dan als het ware als octrooigemachtigde geconfronteerd wordt met de vruchten van het echte werk, namelijk het opstellen van octrooiaanvragen. Maar het is ook van belang om op te merken dat advocaten in principe die zaak dragen, hè, dus die zijn leidend. En wij, onze taak als octrooigemachtigde is om die advocaten zo goed mogelijk bij te staan. Met name uiteraard voor het technische stuk. Zodat de rechter, dat is eigenlijk waar het om draait, het begrijpt. Daar komt het op neer. We gaan praten over een inbreukzaak. Dat betreft dus inbreuk op een octrooi. En dat octrooi, de eigenaar daarvan, of de houder daarvan, dat is Eli Lilly. Dat is een groot Amerikaans farmaceut die veel onderzoek doet naar innovatieve geneesmiddelen. Aan de andere kant stond Fresenius Kabi. Dat is een Duits farmaceutisch bedrijf dat zich specialiseert in het maken van generieke geneesmiddelen. En in dit geval was het de reden dat Fresenius geprobeerd heeft om op de markt te komen, hè, ondanks dat er een octrooi lag. Omdat zij dachten, er is best wel een kans dat we de rechter ervan kunnen overtuigen dat dit octrooi geen stand houdt. Dus in elk geval dat het niet ziet op onze handelingen als inbreukmakend. En dan moet je vervolgens gaan bekijken, nou valt nou die variant van die concurrent, in dit geval van die generiek Fresenius Kabi, valt die dan ook onder die conclusies? En letterlijk gezien is dat niet het geval. Maar ja, het zou niet billig zijn en onredelijk als je daarbij zou laten. Dus als je zou zeggen, nou dan valt het er niet onder, dus ze mogen maar zo op de markt komen. Want ze gebruikten wel degelijk alle kennis die is voortgekomen uit het wetenschappelijk onderzoek of uit het onderzoek van Eli Lilly om tot die uitvinding te komen. Dus je bent niet letterlijk inbreuk aan het plegen, maar je doet iets equivalents waarvan je zegt van ja, dit zou toch nog wel onder die beschermingsopvang moeten vallen. En nou uit de wet volgt dat je dan die equivalent mee moet wegen in een bepaalde vorm beschermingsopvang. Ja, ik denk dat het klassieke voorbeeld is als je in een octrooiconclusie hebt staan in een claim dat je iets vastmaakt met een spijker. En iemand komt op de markt met hetzelfde ding, maar dan heeft hij het niet vastgemaakt met een spijker, maar met een schroef. Of hij dan nog inbreuk maakt of niet. En dat is eigenlijk het vraagstuk van equivalentie in de octrooiwereld. Wat ik zelf heel waardevol vind aan het betrokken zijn bij rechtszaken, er zijn er dus niet heel veel in Nederland. Ik denk dus iets van 50 à 60 per jaar. Waarvan ons kantoor overigens bij een groot deel wel op de een of andere manier betrokken is in die ondersteunende rol. Is dat je dan ziet wat er, als het er echt op aankomt, gebeurt met de dingen die jij hebt opgeschreven. Nederland is relatief een kleine markt. Als je gewoon kijkt naar het bruto nationaal product in Europa. Maar qua octrooirecht staan we in de top 3 van de toonaangevende landen in Europa. Dus daarom is Nederland ook voor grote partijen als die internationaal opererende farmaceuten een heel aantrekkelijk land om in te gaan procederen. Omdat daar gewoon, het is voorspelbaar en gedegen uitspraken die ook in het buitenland uiteindelijk van invloed kunnen zijn. Wat heel mooi aan deze zaak is dat er nu een uitspraak ligt en die is definitief van het gerechtshof in Den Haag. Waarbij de equivalentieleer nog eens heel goed is uitgezet, hoe je dat moet gaan toepassen. En dat iedereen daar ook van kan profiteren, dus ook voor toekomstige situaties. En als je dan weet dat je zelf betrokken bent geweest bij die zaak, is dat toch wel een mooi gevoel.